Is mede mogelijk gemaakt door gemeente Horst aan de Maas. Einzelgänger estafette. Het regent, het hagelt en de chauffeur ziet niks. Paraplu weg, nog de jupe weg, stikt die handen op. Een routewissel, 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 de routewissel. De sobere en barre vaste tijd vanaf Eschgoen zich daarvoor samenhand metgemaakt. Maar eindelijk is het hoofdvaste. Goedemiddag, welkom in Griensveen, welkom in de Piel. We zijn bezig aan de nugende editie van de Einzelgängeroptocht. Of ze het dan al een traditie mag nemen, dat weet ik niet. Dat gaan we vanmiddag uitzoeken. Voorziend de dansmarietjes van de organiserende vereniging De Klotbeultjes, die zijn toch gruwels op. Door laten ze zich op vuur storen. Een bomvolle optocht gewoon voor u vanmiddag presenteren. 111 deelnemers, Einzelgängers, eenlingen en vaatsen. Han zich uitgeleerd in de garage of achter hem in het stelke om een leuk thema tot uiting te brengen. En het gaat hij aan de duizenden lui langs de route gepresenteerd werden. Een optocht hadden één, daar stond 4 aan de finish. Maar ook altijd het begin. We gaan even kijken wie het in Griensveen wordt bij de start van de nugende Einzelgängeroptocht. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop! Gezellig wordt door bij de morgenstond bij de herberg, bij de start van de optocht. Ja, als we er een traditie van willen maken, moeten we ook elementjes gaan inbouwen. Dat is onder andere het planten van de Einzelgängervlag. Dat gebeurt door een zware afvaardiging van het college van de gemeente Horst aan de Maas, waar we te gast zien voorhand de wethouders Burkes en Joosten. Hij, ja, de ganse route al gelopen met de vlag, denk ik. Hè? Ja, de ganse route, maar eigenlijk vorig jaar in wieleren gestart en vandaag hier weer aangekomen. Ja, het is net niks, hè? Nee, zeker niet. Oké, we gaan ook samen verzoeken om de vlag te planten. Dat doen we gewoon in Griensveen en de Berm. Ja, voor de wethouder met cultuur in de portefeuille het hoogtepunt van de carrière, denk ik dit, hè? Bijna wel, ja. Bijna? Absoluut. Ja. Er zijn heel veel hoogtepunten in deze prachtige mooie gemeente, maar dit is er zeker eentje van. Absoluut. Mogen we heel trots op zien. Ja. En vooral voor alle vrijwilligers die dit mee georganiseerd hebben. Geweldig. Ja, dat is ook fantastisch. We krijgen alle metwerking, ook nog van de weergoden, dus wat wil ze nog meer. Ik wil beide heren verzoeken om met me mee te komen. Dan gewoon voor hij tussen het publiek door. Gewoon voor de vlag neerzetten. Door de heren wethouders. Kijk, daar staat een fantastische fotovuur. En als de vlag staat, en ze past ook nog in de voet, als ze niet past, moeten ze vast blijven hoten. Maak een applaus voor de wethouders met de vlag. Dankjewel. 111 deelnemers aan deze Einzelgängeroptocht. We gaan het beleven ergens Wietweg in de Piel tussen de Turf en Griensveen. Tom Doesborg in een keertje. Tom Zies al een deelnemer. Ja, in de 4e zijn we die al aankomen, de deelnemer. En trouwens ook een groot applaus voor de dansmarietjes van de Klotbeultjes uit Griensveen. Beste mensen. Jazeker. Ruud zei het al, 111 deelnemers hier in deze veenkolonie. Want dit is een dorp met, ze telden in 2021 535 inwoners. En de allereerste inwoonster die heeft van vlakbij komt, van de neerkant. Dus we hebben ook Brabantse deelnemers vandaag. En dat is Annie Jansen. Die is altijd maar scherp, zo te zien. En ze heeft met ons allemaal nog wel een appelke te schellen. Ja, toch wel. Misschien mogen ze het appelke ook houden.
Want de kist is nog niet leeg. Andy Jansen uit de neerkant. Ja, Brabantse deelnemers, maar we hebben ze van een verre Ruud. Het is een nationaal evenement aan het tweede langzaam. Inderdaad, Brabant nemen ze, maar vooral ook deelnemers uit Duitsland, uit Orken en uit Bochus komen ze. Gelderland. Gelderland is erbij. Overijssel is zelfs vertegenwoordigd. echt waar. Dus ja, ik ken net hoe het sleten dat er misschien nog ooit een editie van deze optocht buiten de provinciegrens georganiseerd gaat worden. Dat weet ze maar nooit. Nee, dat weet ze zeker Nee. niet. We zitten uit te kijken op de Apostelweg. Ja. Door gans achter is een soort ophangbrug, of moet ik zeggen. Zo'n typisch bruggetje over het Veenkanaal. We zien eigenlijk in het dorp dat nog geen 150 jaar bestaat. Dat hij in 1884 gebouwd is, omdat er een spoorlijn wordt aangelegd tussen Venlo en Eindhoven. En langs de spoorlijn loog heel veel peellandschap met turf. En dat kan ze verbranden, dat zijn delfstoffen. Dus de familie van der Grint kwam op het idee om de spoorlijn aan te leggen. En de zoons van meneer van der Grint hebben het dorp gebouwd. Uiteraard een enorme villa voor zichzelf. Iets verderop, maar door hem hier huis voor de opzichters. Best wel een mooie woningskus. Die ziet je misschien dadelijk links en rechts neven de weg. Maar ook vast en zeker natuurlijk ook voor de turfstekers zelf zien hij woningen gebouwd. En zo is Grinsveen ontstaan. En Van der Grien had nog een vrouw, Helena. En door hebben ze ook nog een ander dorp voor gemaakt. Dat is Helenaveen. En het kanaal nog vernoemd, hè? Wat is het dit? kanaal nog vernoemd. Ook nog eens, ja zeker. De Helena Vaart bedoelt je? Ja. We zien Leon Klappers uit Tegelen. We luisteren heel even mee. Wat Leon door te vermelden heeft. Leon net al in beeld als wegwijzer. Dit is Piet Willems uit Schinnen. Noorveer. Ja. En Piet heeft bedacht om 4 thema's tegelijkertijd uit te dragen. Hij heeft namelijk een loopoor, hij heeft muziek uit de oude doos, hij heeft niks op de plank en de grootste ezel staan aan de kant. Dat is ook wel heel knap. Zijn meidhuis met 4 thema's tegelijkertijd. Bezig aan zijn 138ste optocht in totaal. Maar met 4 thema's zit er dadelijk 141 gedaan. Zo ken ik het ook. Ja. Het is echt een optochtloper, die Piet Willems uit Schinnen. Ja. Het Achie Adamczyk, zo gewoon, met nummer 11. Even kijken wat Achie heet. In de bed and breakfast heet het. Betsy Bedwans. Vol liefde. Ja, de kind zit wel in die hotelkamers en die bed and breakfast, was het allemaal aantreft tussen de lakens. Hè. Van 9,07 dat kind in een eindselgangen optocht. Tweede Brabander alweer. Is je hem ook, hè? Erik Meeuwse uit Deurne. En even kijken wat Erik bedacht heeft. We zien allemaal fietspompen. Bordjes een beetje laat zich te lezen. Ja, daar komt van. Hij baalt volgens mij als in een stekker, Ja. maar waarvan? Met al die stekkers in de waar liggen. Hij baalt dus in de stekker, maar nou lappen naar de pont. Ik kom Thijs Engels uit mij al. 6 in deze optocht. Ik sla buurman en buurman tot moes. Ja, Buurman en Buurman is die animatieserie voor kinderen op televisie. Dat is trouwens van oorsprong een Tsjechische serie. En Thijs zit er altijd weer prachtig ideeën op. Ik sta zo tot moes. Ik ga zo tot moes. Ik wil ze helemaal tot moes. Ik sta tot moes. Ik sta tot moes. Ik sta tot moes. Helemaal tot moes.
volle bak hier langs de kant. Dit doen ze de mensen op Grinsveen afgekomen op deze halfvaste zondag in de gemeente Horst en de Maas. Waarbij we al zorgen dat de route was begonnen bij Herberg de Morgen stond. Bij de kerk en de prachtige ophaalbrug over de vaart. Heliam Schoen op Beringen. Daar zijn we ook ieder jaar. Ja, vaste gast. Dat is verstopt. En het contact met het publiek en even de kant, wat heel jammer uit, is van groot belang. Misschien is de wc nog verstopt. Dat is gewoon niet lukken. Ik zet gewoon helemaal dicht. Dus werd overal stoer geroepen dat dit een amateur straattheaterfestival is. Dus er ligt geen druk op. En we huren al muziek op de achtergrond, maar dat is Huub Derks die het doet neer. Met zijn keer die je gebouwd heeft. Zuus mich overal. Huub Kump overal. Ik zie logo's van de Vastelovensfinale van het LVK. Ja, zo'n beetje alle pins die dat klinken zien, alle medailles. Als ze overal Kumps, ja, dan wint ze het wel, hè. En voor plek om heen met te lopen dan ook automatisch. Ja, Huub Derksen strijken er ook vanaf het begin al bij, volgens mij. Van de 11e tot halfvaste doet Huub zich zien. Christel van Galen uit de Meldersen hadden een eierwekker. Ja, kijk. Het maakt de eier wakker. Ja, natuurlijk. Proberen ze maar eens wakker te krijgen. Ja, zo is de kop er al af in Grinsveen met de eerste 11 deelnemers en nummer 12. Degene die de eier moet wakker maken. Hij is wakker! Ik krijg ze niet wakker, ik snap er niks van. Dan zal er toch maar echt zo'n ei wakker weer, hè? Live op televisie. Hij is wakker! Het is overigens zaak om hem even goed op te laten wat 10 favoriete deelnemers zijn. Oh ja. Er is natuurlijk straks een prijsuitreiking. Hey, stel eigenlijk net zoveel voor. De echte prijs is de John Siebers publieksprijs. En daar kent ze dus heen op de bank uitreiken eigenlijk. Durft er op te stemmen, dat kent via onze website. Maar ze kennen vanuit de regie ook een QR-code in beeld brengen. En als ze die scans met die telefoon, dan kunnen ze al rechts op met de fotocamera van die telefoon. Dan kunnen ze op het stemformulier uit en dan kunnen ze die favoriete Einzelganger door invullen. En dan gewoon voor de morgen uit te rijden. Goed plan. Ja. Dus de mensen hebben de ganse dag tijd om te stemmen. Eigenlijk wel. Via onze website, hè? De John Siebers publieksprijs. Dus ze ziet de QR-code, even scannen met de telefoon. En dan is ze mede verantwoordelijk eigenlijk. Is dat een nieuwe website van ons? Ja. Met dat logo? Met dat prachtige, dure nieuwe logo. Heel goed. Ja. Nou, Christel van Galen uit de Meldersen is met de eierwekker succesvol voorbij gekomen. Ja, we hebben die Einzelgangers altijd nodig met de Vastelovend. Zij zien de spiegelvuurhouders. Zij moeten de parodie brengen. Zij moeten een hak zetten ten opzichte van de actualiteit. Hekelen. Maar het mogen ook woordgrappen zien. Ja. Want wat verwacht zich nog meer politiek? Ja, we zitten natuurlijk nog altijd in een soort formatie. Dat we ook nog wel altijd zo'n Einzelganger op te horen. Ja. Dat is moeilijk. En ik kan zo'n jankende Pieter Omtzigt dadelijk even weten. Misschien wel onderwerpen uit Grinsveen zelf. Dat zou ook kennen.
Een andere onderwerp, het andere dorpen, is natuurlijk ook net verboden. Hè? Er is overal wel geld aan de hand. Ja. Van het aanleggen van glasvezel tot lekkende leidingen, dat mag allemaal niet doen. Ja, hier kregen ze nauwelijks een basisschool vol, hè? In Griensveen niet. Ja, dat is hier het hekele onderwerp, Ja, toch? zeker. Ja. Maar ik heb al gehoord dat er misschien een documentaire komt voor de landelijke televisie, waarbij de driehoek, zo heet de basisschool van Griensveen, ruim de aandacht kreeg. En waarbij vooral de papa's en de mama's de aandacht kregen die gans los van allerlei onderwijsinstanties hun school overeind proberen te houden. Want voordat ze in het volgende dorp is, wist het van er wel helemaal bij. Dat is het. Het bleef en het bleef nog altijd strak geïsoleerd, die veenkolonie Griensveen. Ja. Eigenlijk kinderen verwerken met z'n allen. Hè. Dat is ook een personeelstekort even op te lossen. Ja. En om de school in Griensveen te redden. 450 inwoners, een beetje afgelegen, gang er maar aanstoken. Nou, er zien genoeg mensen vandaag hier langs de route Die loesteren met. die mij luisteren en de opdracht van Ruud hebben gekregen. Ik kreeg ook het appjes waar commentator Robert Jansen is. Dat lukt met, kan ik me vertellen. Oh ja, dat zien we nog Je vergeten hoeft te zich geen zeggen. zorg te maken. Robert zei, ik vind het veel leuker om met te lopen dan tussen ons in te komen zitten. Ja. Je zou ook altijd een beetje aan de buitenkant, hè? Koffie? Ja, dat moet ik dan doen, want Robert is er niet. Oh ja. Ik wilde even bij. Dat is goed. Dat is heet, hè, pas op. Hoppakee. We hebben al beeld van de volgende deelnemers, toch? Zo te zien. Ja. Die vol in contact is met het publiek. Ik meen John Metzeleers te herkennen, met helden, deuren. Als drag queen. Mensen stond 's morgens vroeg op en bedenken dan, dit ga ik aandoen vandaag. Wat houden we nu een vuur? Is het wat grachtenpad of wat zo richting? Ja, dat zien we in het huur natuurlijk pas als Jan Rijn met zijn camera de kant op kijkt. En ook wat opving van de audio. En het gesprek, dat is mevrouw, of zullen we zeggen John. Naar het publiek. Ja. Het geluid van de camera steekt uit op ons oren. Dat zou misschien handig zijn om die aan te zetten. Dan kunnen we dat ook meekrijgen een beetje. Dankjewel, Ricky. Ja, meneer Dijk, alles op een plaats. Ja. Zeg meneer, heb je nou gehoord? Ik heb een boom laten bouwen. Wat vind jij van mij de vuurgever? Ja, dat is gewoon een grote voorgeven. Ja, ja. Dat is toch wel gewoon een goede naam? Ja, John is een prachtige vuurgever. Dat is beter. Ik voel het, ik was er net op het brak. Dan zou je gaan meneer, wat vind je ervan? Dat ziet er goed uit. Dat ook ik. Nee, en over de jeugd die in eigen deuren blijft, is er ook zo en met een huurlingen bouwen. Toch Ja, heet het toch goed, hè? dat gaat ook, Jeugd ja. in eigen deuren bouwen. Juist. Daarom heb ik besloten om ik ook om laten bouwen. Oh, zo. Mijn vraag is, wat vind jij van mij de vuurgever? Het is een prachtig grachtenpad. Hè? Dankjewel, John. Wat vind je ervan? Kom er maar door. John, koffie. Wat vind je van mijn vuurgever? Het is in de duur, hè? Ja, ja. Zit ze bij de monumentenwachtwal? Ja, dat is goed. Ja. En daarna kunt ze weer normaal praten voor een paar meter. Oh, ja, ja. Van weg meuk ze. Ik heb nog één keer gehad, dus dan heb ik dat waar. Oh ja, dankjewel, John. Jo, jo. Voor mensen die zich kunnen herinneren uit het verleden. Doorgeit, de kiers. Nou, dan ziet je gewoon wat er aankomt. Ik zie een tent, dat is nummer 11. We gaan naar Bianca Hoogmoed. Dat is die vriendin Ruud. Ja. Wat doet Bianca? Nou, dit is Bianca kennende het thema dat het verhaal zelf vertelt eigenlijk. Zo wie je het huurt. Ja, wat gebeurt meteen duidelijk zie je. We zien iets van een Circus Clown School van L11.
Bianca is vorige week het parcours komen verkennen. Vooral in Griensveen. Zogen de foto's aan doorkomen. Wordt oké bevonden. Ja, dan is het toch wel proefje. Hè? Ja. De tweede kamer is het circus. En verzoot al een beetje op de politieke thema's te wachten. Nou, waar is het? Dat zal in Den Haag hard aankomen. Huilt wel, je weet dat. Bij verschillende nu. Ik zie links een spandoek Zuid-Limburg van de Schavenleren. Goed genouwd. Dat is de plek voor volgend jaar. Mag ze het al verklappen? Oh, sorry. Het zou zomaar eens de plek van volgend jaar kennen, zie je. Wat we dan nog klein of nog groot genouwd? Ja, gauw gekeken, bij elkaar opgeteld, hadden ze dus meer dan 1111 inwoners en dat mag het niet. Dus ze moeten kiezen. Almere geweest. Ik heb het gehad voor Almere. Maar dat is altijd wat in Almere. Ze zijn bezig met feesten of er worden gasleidingen vervangen. Ik kwam hier voor mijn rust, maar het is meer dan verschrikkelijk. En wie is hij? Je hebt ook een nummer. Nummer 5, oké. René van den Abelen, uit Obbig. Was heel snel in beeld, of heel kort. René is in coronatijd in Limburg komen wonen en probeert de aansluiting te vinden. Dat snap ik wel. En dan vindt dit het best in de set om dan op te duiken als deelnummer. De volgende drag queen komt eraan. Ik zag op buurhang van nou, dat andere de pensioen met als dat zou lukken met zo'n denkleven. Meteen kan ik ontdekken wat ik gezag weer ook. Dus ik heb het systeem onder aangetrokken. En alles heb ik de hakken aangehad, hoe hakken. Dat was nog mooier geweest. Maar ik kreeg een gaatpalen, dus ze zeggen tegen me doorlopen. Dus ik loes er drek, hè. Ik haal drek bij. Drek bij. Zonder drek. Ik loes er ook drek, hè. Dus ik maak er ook geen punt van. Nee. Maar wat een prachtig dorp, hè. Prachtige dorp. Wat mooi, wat mooi. Wat een mooi. Hallo allemaal. Wat een mooi dorp heb je hier toch. Wat een mooi dorp, echt. Want ik zag een buurhang toch, in de piel door, tussen Den Dreig en Den Turf. Dat wordt sappen. Dat wordt sappen. Alles echt hoe hakken aangehad. De drag queen, dat was John Metselaars uit Helden. Ja, af en toe lopen er wat mensen door elkaar. En de van de vuurgever was Frank Kusters uit Graat. Giga. Ja, moet dat herstellen. En dit is Joep van de Beuken uit Helden. De hoogprijs in de supermarkt. Hij betaalt zich net wie veel aan blauw aan de boodschappen. Gisteren ook weer, ik had niks, een kratje vol, 111 euro. En het is al op waarschijnlijk. Het is waarschijnlijk al op. Dat was gisteren al op. Vroeger ik voetballen, heb ik mij gestopt. Tegenwoordig word ik worstelen om te komen. Ik heb dat helemaal bij, ja, zo hoog zijn die prijzen. Nee, ik kom nog steeds in rond. En de prijzen hangen hoog. Ja. Met die mooie prijzen in de supermarkt. Ik worstel wel weer verder. Oh, die prijzen. Die prijzen in de supermarkt zijn veel te hoog, hè? Nou, veel te hoog. Vroeger deed ik voetballen. Tegenwoordig wordt de bunker bij mij gestapt. Ik ben gaan worstelen om rond te kunnen komen. Oh, en het is een jonge worstel. Dat kan ik vertellen. Kijk maar. Brabantse deelnemers zien voor een beeld.
lukt me nog steeds niet. Ik blijf er maar op. Frits Rijmakers op neerkant. En hij had die platte grond. Een klopbeeldjesriet bezig. Van Griensveen dus. Ja, je hebt ze in de plattegrond. De plattegrond van Klopbeeldjesriet. Hij is vandaag en gratis de nieuwste editie. Wil je goed hebben? Ja, natuurlijk. Gratis is wel eens het alles hier. Ja, ik heb al verwacht. Alsjeblieft. De plattegrond En stamt de grond plat, dat is het. Ja, we werden ook metgenomen natuurlijk in de wonderenwereld van de Brabants humor deze alvastseizoen. Kijk, mevrouw. De nieuwste. En die kar werd natuurlijk altijd lichter. Ja, natuurlijk. Dat is gratis. Kwamen ze komen. Ja, hij is gewoon verwacht. Ja. Alsjeblieft. Het is in de plattegrond. Deze drankorgel. John Verhoef met Silver. Ja, dat is geen probleem. Kom hier. Ja, daar zit werk in. Dat is mooi gemaakt, hè? Hij is hetzelfde orgel. Ja, dan dan da. Ja, dan dan die. Ja, dan dan da. Ja, dan dan die. Ja, dan dan da. Ja, dan dan die. Ja, dan dan da. En alleen al applaus voor het feit dat hij nog stem had. Ja, dan dan die. Ja, dan dan da. Ja, dan dan die. Ja, dan dan da. Ja, dan dan die. Ja, dan dan da. Ja, dan dan die. Ja, dan dan die. Ja, dan dan die. Ja, dan dan Ja, ik was er nog bang voor. Parodie op het stoppen van ons weermannen op radio en tv. Thijs en Leon. Ze stoppen met het weer op L1 TV. Maar hij heeft ze wel nog op de televisie stoppen. Dat is wel handig van Erik Seur uit Neer. Ik heb de zomer weer aan. Dat is wel een gezien goed. En de wedstrijd is zeker een oor beweging. Dus de drankorgel heeft ook een oor lang gezongen. En dat geldt voor meer deelnemers. 119. Heids, hè? Ja. Gerrit van Ratingen. Maar wat beeld u uit? Is de Eindsel zanger. Ah, ik heb het ook een keer door. Eindsel zanger. De belangrijke spel. Is weer met op deze bal. Heeft de man een oor lang gezongen. Wim Wageman zo vluchten. Die heeft gewoon niet de eerste al achter de weg. En die heeft altijd schond aan de knek. Wie is zich al verkleed? Ja. Kijken wie de stroom bij de knikker blijft. Vleesstapel. Ook gekocht. Ik werd een beetje korter gemaakt. Het is de vleesstapel al gaat. Ja. En dan zijn er ook van die ja-knikkers die gaan door de keurtel doen. Ja. 21 alweer. Druk met de duif. Raymond Charlier. Raymond Charlier. Ze dit doet te lekker verder. Ook Raymond
station stond vanmorgen op en zag tegen de vrouw, ik ga naar Griensveen. Ik doe het gewoon. Voor de truc met de duif. Jan Hanshoed Boksem, nummer 22. Zakkenwasser. Binnenzuur. Dat ga ik volhouden. Ja, zeker. Dat is leuk wel. Ah, joh. Dat zeg ik al, met. Ja, lekker, hè? Dat is goed, man. Mooi staat, hè? Binnenzuur. Kunst op wachten, Transmarietje. En nog wel Oet Roggel. We mochten zien de naam nemen, Hans Kirkels. En we gaan ook kijken wie er met het publiek aan de gang gaat. Het is een militaire transfer, hè? Ja. Dankzij pak maar eens maken, hier. Strak in het gelet. Het is kleinkunst ook. Het is ook een mooie oefening voor de cameraman. Anna Tesse. Hoe zuster is dit? Wat is met Anna aan de hand? De ganse kroon ging al af. Ik wacht nog immer op mijn paven, de blindganger. Maar dit is niet afgegooid. Nee? Levensgevaarlijk dit. Hè? Een paar dagen met bureau halt met en het is wel goed. Nee, toch? Echt hoor? Pas op. Kort leuntje. Kort leuntje dan. Het korte luntje zit boven op de muts. Dat is altijd beter als een kort huntje, zeg ik altijd. Is ook zo. Maar dan heeft Anna Tisse er een paar ingehold, waarschijnlijk. Maar dat maakt niet uit. Ze hebben nummers. We wachten in de veerte op Riet Lensen uit Put. Zo'n beetje elk jaar wel erbij, joh. Ja, het is ook een soort reunie in het weer, hè, van het ambacht der Einzelgängers. Zeker de afloop moeten ze elkaar allemaal. Het is een beetje gilde treffen. Hè? Ja, ook een beetje uitwisselen van ideeën. Binnenkort is ook een Einzelgänger cursus. Bij het Huis voor de Kunsten. Kunt ze zich voor aanmelden. Wie weer ik Einzelgänger? Moeten ze dan met z'n allen in de klas of ook één voor één? Ja, dat heb zo'n stuk route maken ze dan. Doet het gebouw. En dan kijken of het aansluit. Ik zie een Marke Tenster bij Riet. Het is natuurlijk gemeente Beekdalen. Ja. Maar dan heb ik ook wat aan mini-cursus gehad. Dat ik meteen uur zien als Marke Tenster. Ik zit er aan de steknik, die doet het mandje stik. Ja. Jan Rijn is het wachtenmuur, dus een cameraman, die gaat op 3 dagen. Dat is zo'n geweldig gevoel als je dat kunt bijdragen. Ja, dat is nooit de oude bijdragen. Nee. Keer over meer wordt gesveulen. Het is geweldig. Veulen. Zwallige stem. Ja, het geeft wel dragen. Die stinken bijdragen aan het OLS. Ik zie het er gewoon. Ja, kijk eens aan. Ja, het oude Schuttersfeest heeft alle steentjes nodig, hè, om mee te dragen.
dit rijden met zoveel uur, dit is een meneer Veulens even. En als alle toeschouwers even moeten veulen aan de steen van Riet. Oh, ze willen allemaal veulen. Ja, ik heb ook een bijzondere steen, meneer. Nou, echt? 1500 vrijwilligers moeten er gezocht voor de organisatie. Ja, op 7 juli in Doenrade. Met de Beekdalen door het OLS. Mevrouw met de hoepel. Ank Everts uit Serum. Gelukkig zien we in de buurt van Ank om op de ruk te zien wat het verhaal is. Het houdt vastelovend om door een ringske te holen. Ah. Zeg maar gas in de ring. Hier is dan de enige achter met een neusje van dezelfde. Het is een hele. En hoe doet ze dat? Kijk eens hier, of doe je het zelf weten? Goede vitamine. Zo zie je het door het jaar heen, goed, hè? Ja, dat kennen we wel. En hier ben ik dan, hè? Ja. Dan ben ik met half vaste toch om door een ringsje te holen, of niet? Ja, verschil moet er zien in periodes. Geweldig, hè? Ja, ik wil niet zo op. Het is alleen een hele ring geworden, dat scheurt dat vast niet. Goede spierballen, mooie spierballen, gezonde spierballen, hè? Dit is Paul van Vechel, die al een gans avontuur achter de rug had. Want ik kom altijd met het openbaar vervoer. Ja, en nu hast u verteld over van de Grien, de stichter van dit dorp, die ook de spoorbaan had laten aanleggen tussen Eindhoven en Venlo. Die loopt erachter waar die deelnemers vandaan komen. Daar gans achter bij de Oppelbrug, daarachter ligt het spoor. Maar er loopt dus vanmiddag niks. Dus Paul, kom maar tot Venlo. Die zien het werken. Die zijn aan het werken. Aan het spoor op zondag. Maar de klopbeeldjes hadden hem opgehaald als deelnummer moet helen. Echt waar. En hij is er dan. Veerkracht. Zijn thema. Zeker. Dat is een ambachtsman, hè, want hij bouwt die kerren, die fietsen, bouwt hij zelf. Normaal inderdaad met zo'n beetje blikken fiets die hij dan gans had aangekleed. Die had lekker type, had hij verteld, dus hij had zich dan eens moeten laten invallen. Nou, dat is geluk. Cameraman vinkt Paul zo meteen op. En nu weer ook het verhaal van deze heerlijke meneer. Kijk eens op, hier is hij, hè? De veerkracht van Limburg. Van noord naar zuid en van zuid naar noord. Kijk eens hier, het zit met de tiet erbij. Kijk eens hier. En ik heet Van Vechel, Paul van Vechel, maar hier staat Paul Creatieve. Met onze veren hè, en zijn pluimen hè, en het neusje van de zalm. Hè. Kijk maar eens, leg hem maar eens goed vast. Kijk eens hier. Er zit een speciale zalm in. Hè. Zie je hier, kijk eens hier. Alle veerkracht op een rijtje bij Paul. Ik word altijd een beetje aan Wim de Bie denken als ik zo'n mensen voorbij zie komen. Goede spierballen. Kijk eens hier. Hoe doet ze dat? Zo doe ik dat. Even kijken. Een lege vogelkoei. Beste mensen, een goede tip. Aan een hengel. Voor de dames en heren. En kinderen. Oké. Moest er maar opkomen. Misschien is dat het thema. Nummer 29. Ook weer goed put. Mark Hassel. Laatste winnaar van de John Siebers Publieksprijs. Was op kan stemmen. Kan op de bank gewoon. Ze gaat nu in de regie een QR-code in beeld brengen. Als ze die scans met die de telefoon, kan ze bijvoorbeeld ervoor zorgen dat Mark voor de tweede keer op rij de John Siebers Publieksprijs wint. Met zijn vogel die is gevlogen. Dus toes wel even de lease bijhouden en de nummers en zo. Ja. Dus wel wachten tot iedereen voorbij is. Volgens mij is de vogel van Mark gevlogen. De veer van Mark van Hoenburg. Dank u. Paul van Vechel is bij ons in de kajuit. Zeker, dankjewel Paul Creatief. En dit is de dochter van Marike Hassel, naar die vrouwen, Esmee. En Esmee heeft een vastelovenshart.
Trouwens jeugdprinses van CV de Putters uit Put dit jaar. Dus alle regimenten lopen. Nummer 30. Het is mee ook een verhoor. En zo deed ze dat met pap metkomen en metlopen. En zelf een prachtig hert gemaakt op een kerkje gebouwd. Er is ook een Eindselgangers jeugdacademie. Super Esmee, dankjewel. En daar komt Esmee uit Veurt. Ah, wacht. We krijgen nog Gert hoor. Kijk eens aan. Een hartje. Vaste lovershart. Dankjewel. Merci Esmee. Hartje gekregen. We hebben allemaal een vastelovenshart, anders zoten we niet. Ruud, toch? Dat kent ze wel zaken. Dan deden we wat anders op in de zondag. Ah, de vaatchirurg komt voorbij, nummer 31. Patrick van Hoorn uit het Belgische Limburgse Neer. Goed daarin. We gaan meekijken bij de vaatchirurgie. Multitasken, hè? Ja, nou vast. Ja, nog een vanaf elkaar, hè? Wat de apps van die tv-zenders kunnen ze live operaties bekijken. Dat kregen we nog een stukje. Onthoud het voor de rest van je leven. Kan er ook niks aan doen. Ja, je is acteur, doen ze dat. Dat is goed. Rechtstreeks mortuarium in. Hoppa. Het is zwaar, hè? Het is zwaar, hè? Ja, dat zie je. Ja. Dat was echt de pannenavond was zo, als vaatchirurg. En wat denk je, is dat proper? Is dat proper? Ja, dat is netjes. Hij is proper. En de andere kant nog? Ja, allebei de kanten. Professional, hè? Professional, hè? En blijf. Ze moeten het plek hebben. Ze moeten weten waar ze staan. Waarom dat je? Ik wil niet meer vrij zijn, ik wil werken, hè? En ik ben bij gast erbij, hè? De vaatchirurg. Ja, belangrijk dat het publiek een beetje aan de gang houdt. Dit is natuurlijk de mensen bezig. Ja, dat is geen vereiste, maar dat hoort er eigenlijk wel bij. Ze zijn allemaal zo actief. Maar dat hier is dik op die academie natuurlijk ook. Ja, zeker. Ja, er zijn toch veel mannen die 's morgens wakker weer en denk ik gewoon iets met de vuurgevel doen. Ja. Ik zei nummer 34, daar hebben we Koos van Pol uit Egbeestorm. En Koos van Pol heeft waarschijnlijk kuppensoep. Cup C of Cup D, ja, soep. Ja, nog Koos wandelt morgen bij zijn baas binnen en zei het zo. Had je het gezien? Dat is toch altijd een opkikker, hè? Zo'n soepje tussendoor. En zou ik eigenlijk om 4 uur langskomen, maar is geen hier. Dan kan ze er nog eens mee komen of niet met zo'n soep. Dat hoor je. Ik ben er ook best wel groot op. Ik heb er ook waar in gehad, maar jawel, nu ben ik ook wat niet dat ze er zien. Kijk eens, kuppensoep met balletjes in een flinke cup. Wat wil ze nog meer? Wat wil ze nog meer? Kuppensoep met balletjes, kijk mevrouw. Kijk dat je die goed ziet. En die vallen er niet uit. Ja, die vallen er niet uit. Die zit die goed vast. Die zit die goed vast. Kuppensoep met balletjes. Ik zie nog een transmarietje, of is het een gewoon marietje? Er werd wat afgedanst in deze Eindselganger optocht. Wat doen we eigenlijk met de 11e editie weer, Ruud? Hadden we door niet een aanspraak liggen? Ja, dat is ooit geroepen. Dan gaan we terug naar het Begos. Oh, Rimburg. Naar de Wespelen, precies. Naar Brokkelsen. Brokkelsen. Ik ga net goed dat het net ken, dus waarschijnlijk. Ik neem aan dat het dorp zelf er goed nog is.
Ja. En die lange weg naar onder vanuit Brokkelsen naar Rimburg. Zeker. Café Der Eck. Ja. Is dat er nog? Is er ook nog. De Dorpschoot. Dorpschoot. Moeilijke vergadering gehad vorige week, want ik begreep een massa zunten nog. Fijn. Gember neutraal. Weer. De dansmarietje. Dansmarietje. Ja. Nee, zo kan nog mijn gemberballetje. Lekker. Kapot uit de regen zit. Oh, de gember hink hier onder tussen het kruid. Oh, ja. Het is toch Hans, hè? Hans Hirschuskerk gewoon. De winnaar van vorig jaar. Mijn gemberballetjes kijken we ja, ik ben voor alles in. Van A tot en met Z alles kennen. Hans is voor alles in. De winnaar van het vorig jaar wielrennen, Hans Hirsch. De vernieler van het nieuwe dorpscentrum van Geisteren. Zo werd er ook toch wel genoemd. En nummer 36 is ook het nieuws. Truus Koenen. Altijd erbij en zeer actueel. De Kunsel Songfestival inzending wel. Van Joost Klein. Europapa. Truus zingt de nogal. Ja, ik ben de echte oma. De Euromama. Ik ben de echte oma. De volgende deelnemer heeft een goede motoriek. Dat is nummer 28. Heb je de goede motoriek, meisje? Ja? Ja, dat is kijken. De goede motoriek uit Brabant. Hey, applaus voor deze geweldige mevrouw. Heel goed. Heel goed. Theo Donkers uit de neerkant. En hij heeft een goede motoriek. Een riek en een motor. Ja, zeker. Ja, met patatten erop voor de veiligheid. Want ook niet alle. Hey, geweldig. Applaus. Hey. En het publiek werd motorisch ook meteen even getest. Prima. Leuk bedag. Deze deelnemster heet Hoogwater. Dus nummer 34, als ik me niet vergis. Ja. Daar hebben ze goede supermarktprijzen, maar daar hebben ze ook goed water. Wil Peters uit Helden. Die heeft het water wel erg goed hangen. Gans Limburg, geen plat. Zelfs de Zevenum, dat is een plat, hè. En En ze komen er wat mini-landschapjes voorbij, ja. Platte gronden. geen plat. Deze is Funs. Limburg, geen plat, hè. Goed klimmen. Funs de Gel. Met Gans Limburg erop. Limburg, daar liggen pomperen. Gans Limburg, geit plat. Geit plat. Knip ook nog het liedje van de Geliende. Met de kinger, hè. Wat zit Funs? We moeten allemaal het Limburgse dialect promoten. Dit is een ode aan allemaal die initiatiefnummers die het Limburgs dialect promoten. Blijf Limburgs kallen! En dat zit Funs in de enige Limburgse plaats met een volledig Brabants dialect. Ja, wordt beter, kan het zien. Ons Limburg, geen plat! Funs uit Klummen. En we gaan naar de Zwijlam. Linda Raamakers uit Boksem. Mocht ze de naam zeggen? Ja, hè? Want ook Linda staat mooi vroeg weer op. En huurt dan van de buren. Daar waren ze op televisie. Dat is een echte Zwijlam. Ja, leuk bedacht. Het
publiek winkt braaf terug. Wat was anders? Lekker in het zon in Griensveen, niks aan de hand. De lente is begos. Nummer 38 voor de toestemmers. Linda. Beetje look nu in de Einzelganger optocht. Oké. Waarom ook net eigenlijk? Ja, eerste keer. En de ene heeft wat meer interactie met de ziekant dan de ander. En met meug en het bot. We hebben geen spelregels. Hè. We gewoon niet van tevoren zeggen dit wel, dit niet. Ze mogen zelfs inholen, dat mag het voor ons zo nu en dan een uitdaging om te kijken waar er voorbij komen. Maar de nummers helpen wel eens. Maar we hebben al zo'n zware uitzending gehad als dit, want we hebben alles bij de hand. Fleske koffie. Ja, moet ik nog bij voorleggen? Ja, absoluut. Okay. Ik ga van meteen in de tussentijd nog gaat reclame maken voor de John Siebers Publieksprijs. Want straks aan het eind van deze uitzending werd er een top 3 van de jury bekendgemaakt. Ja. Maar het publiek helemaal op de bank is eigenlijk belangrijker. Scan de QR-code onder een beeld en stem op 10 favoriete Einzelganger. En morgen werd er dan uitgereikt de John Siebers Publieksprijs. Kent best vannacht 12 uur stemmen, denk ik. Of 11 op 12. John komt er nog achter dat het een eigen QR-code heeft. Ja, John had het nog nooit gehad volgens mij. Wie zoekt dat? Wie komen we aan de publieksprijs? John zag van... John mailde op een gegeven moment ergens in de zomer van hey, ik heb me dat eens bedacht. Is het niet leuk om een publieksprijs uit te rollen? Toen dachten we, de half 1 nog net aan gedacht. Goed idee. En al die prijzen kregen namen van beroemde mensen. Dat is normaal zo. Ja. Dus zachten we, dan werd toch nog dicht verneemd. John Siebers Publieksprijs. En John wordt vereerd en verlegen ervan. Ja. Ook wel. Maar die kunnen ook wansen, dan zijn ze verlegen. En hij is John. Goed geregeld. Zou het leuk zijn, wint dezelfde publieksprijs wint. Of mag ik nog reclame? Maakt het net. Is dat niet eerlijk wat ik doe? Leuk zeker. We hebben geen regels. We willen het verhaal van John natuurlijk wel even huren, wat dan met het publiek gaat doormaken richting de camera's. Iets met een vrijgezel. Maar het gaat ook dak om het verhaal wat de mensen erbij hebben. Daar is ze. Vrijgezel met bindingsangst. 2 dagen in de relatie en dan ben ik weg. Echt, ik begin te trillen, ik begin te zweten. Ik durf niet verder. En de buur is aan de ketting te leggen, touw vastbinden en niks werkt. En toen zei je voor dagen een tip van, je moet dit gaan gebruiken. Maïzena. Ja, dus, om te bingen. Dat is wel een goede binding, zeggen ze dus. Ja, dan proberen we dat. Ja. Dank u wel. Hij gooit al zijn emoties en zijn privéproblemen toch helemaal op straat in Grinsveen. De John Siebers. Vrijgezel met bindingsangst en een bekje maïzena erbij. Voor de verrassing, hè? En een ongelooflijke hoop mensen die hier op Grinsveen zijn aangekomen. Je ziet links en rechts die huisjes ook, die zien nog origineel van de veenkolonie die door Jan van der Grint en zijn zonen is gesticht. Dus een beetje die chaletwoningen en deze mooie baksteenwoningen. Gemak voor de opzichters, die woonden wat chiquer als de turfstekers zelf. Maar er is toen even een school gebouwd, een kerkje gebouwd, een herberg. Ze hebben een eigen zaal, een soort multifunctioneel centrum. Zeker. En ze hebben een handboogvereniging? Ja, een boogschuttersvereniging. Boogschuttersvereniging, ja. Boogschutters, ja. We hebben net allemaal metgemaakt hier in Grinsveen. Dat veel dorp met een kleine dikke 400 inwoners. Maar de kind zie je niet pinnen, dan hebben ze geen supermarkt. Dat was eigenlijk voor alles natuurlijk weg. Ja, ze gaan dan naar IJsselstein of zo, of naar Deurne. U verweeg, waarvan ze zegt,
Op Bel zouden ze tot Durg laten gaan, maar hij... Ze hebben natuurlijk de natuur veel meer de ruimte gegeven. Waardoor de natuur natuurlijk ook bepaalde dingen wil overnemen. Het is heel prachtig. Kom zeker een keer kijken op een zondag bijvoorbeeld met weer als dit. Ja. Rijkswaterstaat heeft een handvol aan bevers. Die zijn hier uitgezet en die knagen tegen alles kapot. Hè. Maar goed, we zitten in een soort balans tussen wat we als mens aanrichten in de natuur en wat we natuur aan ruimte geven. Maar eigenlijk is alles in de veenkolonie, die nou prachtig in de bloesem staat op dit moment. Eigenlijk is alles nog origineel. En achter ons is nog een hut te kopen. Hè. Had ze het gezien? Nou, met zijn staatsloterijwinst, dan kan ze een bot doen, denk ik. Ja, niet echt een hut. 9 ton of zo. Ja, daar steeds. Ja, dat is hem door. Echt voor maar achterom is ook nog gaat. Daar komen we net met de camera. Ja, Behuurlijk. Een eigen bakhoes hebben ze door. Dus, ik kan er bij je leggen, Tom. Dan willen we er nog niets. Ja? We hebben een rieke cameraman uit Hilversum nodig. Dan kan het bijleggen. Dan kan het misschien lukken. Ook niet? Oké. We wachten natuurlijk in de veert op nummer 39. We zien nog niet, dus op 1/3. Jawel, Nobelhoos. Ik kan niet tellen. Wim Kuhne uit Geisteren. Geisteren ook zo'n dorp dat officieel Eindselgangersdorp is geworden. Door de grote optocht door. Ik denk het kleinste dorp over geweest zijn. 100 inwoners minder dan Griensveen, zo'n beetje. Maximaal 1111 is een beetje de regel die voor door aan had gehangen. Dus is het al een beetje. Kijk je net op die. Is Wim het zingen in de verte? Benny Wijsman, dames en heren, dat doet ook altijd zitten. Werk ik van de dikke trom van die mevrouw. Bom, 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 3 euro. Dank je wel. We gaan weer verder. Bedankt allemaal voor het helpen. Tot ziens. Ja, dames en heren, ik kom handtekort, vuurtekort. Ik heb hulp nodig. Mag ik hier de touwtjes uit handen geven aan Olly? En dan gaan we samen een prachtig orkest maken. Kijk, hier een touwtje bureau. En een touwtje bureau. Ja. En natuurlijk, ik heb ook Benny Buisman met dansen met Olly. Mag ik van de dikke trom, bom, dadelijk 3 euro. Dikke trom, laat maar gaan. Altijd.
Danny. Hebben we genoeg gedaan vandaag. Ja. Ja, dankjewel voor de hulp allemaal. Fantastisch om dit orkest zo aan het spelen te krijgen. Dames en heren. Dankjewel voor het dienst. Muziekstuk maken. Boem, 3, 4, 8. Helemaal gaan. Ja, dat is leuk. Ja. Wim Kuhne had weer een vuurstelling erop zitten. Oetgeesteren dus. Een ander Eindselgängerdorp uit het verleden. We vangen de volgende Eindselgänger op. We love carnaval very much. Ja, much staat er. Ja. Ruud. Dat is even uit Haaksbergen, uit Overijssel. Gerard Morsinkhoff. Het is ongelooflijk. De Haaksbergen, dat is Twente, hè? Zeker weten. Daarvan dukt de neiging om vastelovend als je het Limburgs en nog een beetje Brabants te zien. Maar dat werd stevig gevierd, hè? Ja, in de hoek is het natuurlijk ook wel aan de gang. Dus die man of 10 runners deden we toch maar. Er staan er verdomd een paar meer, jong. Hier. Echte tukkensnap, jongens. Helemaal uit Twente, jong. Twente, ja. Mokse bargen. Ja, gisteren bij stap is. Ik zei, nee, reken ze gewoon als het even gestraft. Smaakt die of smaakt die? En hij is zo sympathiek om het Drangoed Twente met te nemen voor de bezoekers. Dat werkt altijd. Ik snap dat dat spannend is als ze dan in het hol van de leeuw dit Moskou laten zien. In Twente. S'morgens om 9 beginnen we weer. Ja, maar vergis zich niet in de vastelovens optochten door in Twente. En hij zou ook niet zo probleem nodig, hè? Dat kan ik wel vertellen. Ga je in Holdel zal ook mee gelopen? Nee, we hebben in Haaksberg meer lopen en in Neder. Ja, dus. En we wilden eerst hier kijken. Nou, wie daar nou de kant bent, pak ook wel aan. Ja, pak je zelf ook. Het is prachtig hoe de mensen uit Haaksbergen met mensen langs de kant de discussie aangeeft. Maar hij loopt de vastelovend very much, dus dat is wel fijn voor ze allemaal. En als ze dan eenmaal de finish naderen, hebben ze ook eigenlijk graag een zin meer om door te lopen, want dan is het voorbij. Ja. Dus wij gaan terug naar Twente. Erik Boest doet wieldag, zien we een tusje. Of voor vorig jaar te gast voor de Eindselgänger optocht. Je vult zich bezet. Ben jij in principe liever één kunt samen? Eén kunt samen gaan, dan wordt het. Denk dan maar na. Die mag We zien natuurlijk benieuwd naar het verhol van Erik Boesten.
Voor wie kent dit allemaal gewoon? Op nummer 1 staan! Ondertussen een juichende Manuela Geurts met... Ze staat met stip op 1. Kijk naar het Jeske, kijk naar de eind, naar wedstrijd. Ik heb zo'n leuk nieuws aan. Ik kwam net de reporter tegen van Alain. En hij zag mij dat ik op dit moment met stip op nummer 1 stond. Manuela werd meer als wij. En misschien heeft ze een tussenuitslag van de John Siebels Publieksprijs winnen. Mensen, ik heb zo'n leuk nieuws te vertellen. Ik kwam net de collega's van Alain tegen. En de mannen zei mij dat ik op dit moment met stip op nummer 1 stond. Had je dat wel gehuurd? Ik had een dochter tegen van Alain. Terwijl Manuela Geurts nog altijd op 1 staat, zien we nummer 41. Theo Willems, oud-winnaar uit Kessel. Die had toen een knoete bankske. De corona-winnaar eigenlijk van 2021. Wat heeft Theo bedacht dit jaar? Het ziet eruit wie een spaaractie. Ik spaar. Ik spaar. De vuur hangen. Je spaart. Er zit toch geen lampen van? Ja. Spaart een lamp? Het zijn spaarlampen. Oké. Dit noemen we een zwiegende act. Maar die wel impact kan hebben natuurlijk ook weer op de toeschouwer. Nee, dat is een mooie collectie. Hè? Het is allemaal les geworden intussen. Daarom kunnen ze deze ook makkelijk sparen. Die werden geld weer. Goed intelijk wel, ja. En nummer 44 is in beeld. Rolf Cox uit Tegelen. Dit gaat over de politiek zo te zien. Hè? Ja, Rolf heeft altijd wel felle kritiek op de politiek. Het is allemaal 3 keer niks. Altijd positief blijven, toch? Weet je niks? Positief blijven, wat? Wat is de knapste eigenlijk? Zeg het maar. Weet je niks? Positief blijven, wat? Toevallig gaan we hem nog het oplospoppen. Weet je niks, hè? Nee, ja. Weet je niks. Ik kan niet, hè? Ik kan niet. Wekenlang hebben mensen in de garage gebouwd aan allerlei constructies. We kijken naar Maurice Gossens uit Wilder, nummer 95. Der met zijn kiekdoos gaat deelnummers dat ingehaald. We kiezen geen minpunten voor weer. En Maurice had zich uitgeleefd. Dit is alle vanochtend vertrokken door in Zuid-Limburg. En goed aangekomen. Hallo! Och, dat vind ik leuk. Dat er toch hier zit gekomen. Dat wordt afgesproken, hè? Ja. Leuk. Maar hoe lang is het nou geleden? Niet meer. Ja, het is zeker 2 dagen, hè? Wat zijn er nou allemaal een kiki?
Kunnen ze een beetje privacy alsjeblieft, ja? Wat zijn die boven? Kijk dus. En dat wil zeggen, ik kijk. Je ook niet te kijken. Ik heb hier avond wel dadelijk weer een oud product in het dorp. Maar van niet hebben na. Eerst naar jezelf kijken. Ik heb een spiegel op mogen eens kijken. Ja? Hey, ik heb de 06 nummer van. Ik bel dich wel dadelijk. Doei! Tom Maurice Gosses, goed wielrij. In zijn kiekdoes, gans familie staat even de kant en denkt van, dan het is een hoogtepunt weer gehad dit jaar. Dan is ze weer een paar weken rustig. En dan gaat het natuurlijk meestal weer denken aan de volgende act. Heb je dat gezien? Moet er nu wel een spiegelvuur? Ja, zeker. Dat is belangrijk. Dit zal Michel van Deurshoed Blierik zien, hè? Voorafgegangen door Agnes Paargoed Egelsen. Die zien voor hem. Rustig aan, Agnes. Wat krijgen we? Dit is de zelfscan-training. Oh, Ja, dat geeft natuurlijk altijd mis in de winkel, hè? Bij de supermarkt. Ja. Ik heb altijd mijn producten nog gecontroleerd, want er zit er ook zo. Vaak steekproef, zeg ja. je dan. Of er has eetbags gekocht omdat ze per ongeluk 6 keer gescand had. En Agnes geeft de training in die zelfscan. En we zien de volgende deelnemer, terwijl het erg druk is. Ja. Ja, nee. Mikkel van Deurs, hè. Dag bestuur. En de kuur, die zit allebei geluid weg. Dus dat je zo netjes hier alles verslagen geeft. Oh, gegroeid met een hostie. Ja, dat kom ik tegen Anderhalve, dank je. Hey, tot op de povertijd, zeggen we, hè. Ja. Hey, en doe je best. Dankjewel. Het gaat over de pastoor die de hostie heeft geweigerd. Waar zit het etteren? Aan de dameskoppel, hè? Ja, aan het dameskoppel. Herenkoppels kregen normaal gewoon, dus is het wel. Ja. Ondertussen 49, ik ben getackeld. 49 is Frank Pelzer uit Landgraaf. Hey, in het riek van de klopbeeldjes gekeken naar de Eindselgangeroptocht, de 9e editie. Altijd met halfvasten, hebben we 9 jaar geleden bedacht. Alle eenlingen, vaatsen en Eindselgangers van gans Nederland komen bijeen in een dorp, zeg maar in een kleine kern. Hè? En de hond is getraind volgens mij. Prachtig, hè? Ja. Och, de ermedekkel. Och, herm. Och, lief biers. Dat is de mooiste tackle die we hebben gezien de afgelopen weken in het betaald voetbal. Willen we meer of minder feesten? Allemaal van links naar rechts, de duim die wordt gewold. Allemaal van links. Stemming werd gebracht door Erik de Wit. Goed, de Ospel. Altijd goed voor een goede act. We hebben zin in het chilleroo. We brengen stemmen mee, het chilleroo. En dat brengt ook stemmen. We maken Spaß en ook muziek. Zou ik knippen ook door de politiek? Want Erik heeft zich verkleed als Geert Wilders. En ik knip ook naar de verkiezingsuitslag. En waar we nog altijd geen kabinet van hebben. 72 zin ik stoon. Uit Wansum, Berry van der Bos. Berry had een snipperdag. Het geen zin om met te doen. Die wordt gewold. Allemaal links naar rechts, de tent die wordt gewold. Van rechts. Van rechts.
buiten de snipperdag. Als we in volledige stemming zitten en de confetti op ons cameralens plek. We zeggen dat we dat Berry uit Wansum komt, dus alle schoonmaakkosten van Grinsveen gewend uit gewoon in Wansum zien. Wil Buijsen uit Hegelsom. Wat dit wil? Ik ben benieuwd. Iets met een stek. Ik denk dat dit werk werd voor de microfoon dadelijk. Kijken wat wil ons te vertellen had. Vlees, kiers, grunken, drinken, peren en appelsine. Niet meer te betalen. Ik kan in de grond komen. Ik zie je nu wel zitten. En daarom. Gas, water, licht, benzine. De tandarts, vlees, kies, groenten, drinken, peren en appelsine, niet meer te betalen. Ik kan er niet meer tegen, ik kan niet meer rondkomen, ik zie je niet meer zitten en daarom. Pijltje werd erbij neergegooid. Kijk eens aan. Dat is het. Ja. Ja, ik wil even tussen die confetti van Berry van der Bos doorkijken. 55 is Sosja Dekkers. Was van de week al op televisie. Die had een waterfiets om door de Piel te fietsen. En Sosja werd opgeleid door pap, de Hans Dekkers. Ze zien hoe water. Ja, ze zien hoe het wel. En Sosja deed ook al een jaar of 4, 5 met de Eindselganger optocht. Het wordt goed, hè? Het groeit ieder jaar weer erbij. En met allemaal die flesjes water en hoog water heeft Sosja een waterfiets gebouwd voor hij over de Helena Vaart te gaan. Grondwater is op. Aha. Ja. Wat zou Paul van Vechel ervan vinden? Van zo'n concurrentiefiets? Ik denk dat Paul het mooi vindt. Goed gedaan, Sosja. Pap is niet meteen erachteraan. Ja, we zien Mario C. Gelissen. Ja. Goed genauwd. Voor de geruchten van grond af voor volgend jaar doorzunt. Maar hij stond de fans van Sosja, die stond langs de kant ook. Met een bord. Daar hebben we ook nog nooit met gemaakt. Ah, kijk eens heen. Heb je verstand van voeten? Met de scheurkeer. Door Grinsveen. Kom eens even hier, jong. Hoevenier van ons. Schraveneren Alava. Wat vind je van zo'n voet? Mooi voet. Strakke voet. Strakke voet. Zoals is aan mijn voetje. Deze voet. Dat is dus contact met mij. Ja. Ik heb alleen één probleem, Jan. Ik moet er aan vanaf straks. Dus het gaat voor dich. Ja, lekker om 1 uur kom ik er weer van gaan. Ja? Je kunt ze extra weer terug. Ja, die 4. Eigenlijk gezonde genieten van zo'n schoonvoet. Die 4. Wat bedoel je zie? Ja, ik moet er meteen naar de fiets De Schoenvot van Mario C. Gelissen. Ze mogen maar ingraven. Ook Mario C. met morgen vroeg weer opstond, koffie zetten. En bij het ontbijt denken. Wat heb ik tenminste langs de kant weer wies gemaakt. Alla. Dit komt de wissel. Ja, je werd de stroot een beetje afgezet. Ja, dat staat immers in de weg, niet? Is er een strootwerker? Ja, kijk eens. Een gat in de grond gemaakt. Bekend gezicht? Ja, echt? Is het Frank? Volgens mij is het Frank, ja. Aan de kant, aan de kant! Ja hoor. Goed Oorsbeek. Kom zo! Ja, hier komt Kees. Kees van het vlees. Komt hier langs! Ik kom dat rollen. Dat is niet de bedoeling, hè? John Vrolings denkt, ik hol hem heen. Altijd
het feest met Kees op de prijs. Wie is er nog niet geweest? Kom even zitten. Lekker even allemaal ontspannen. Zorgen dat die druk van de ketel is. Ja, ja. Altijd mooi. Mannen en vrouwen, vrouwen en mannen kunnen bij Casey allemaal ontspannen. Even zitten, boekje erbij, borreltje erbij, wat je maar wil. Het is altijd feest bij Kees. Ja, ja, komt u maar. John Vrolijk doet hele hei, schrijf hem op. De cafébaas. Op zondagmiddag L1 live en nou ontspannen kunt verbeteren. En we maken de borreltjes zelf. Ja, ja, ja. Wat ze gezien? Wat ze er? Ja, en Frank is nog altijd in de weg aan het storen. Frank zit er achteraan nog, ja. Het is wel een mooie constructie. Hij vroeg zich af of we in de weg stijgt, hè? Stoornig in de weg. Ja, dit is ook weer vanmorgen op een kar gelaaien en metgenomen. Toch op een gegeven moment de A76 omhoog gegaan. En dan hier op de Middenpielweg zien dan fietsers en wandelaars en die zien dit voorbij komen. En die denken, wat gaat er gebeuren? En ze gingen op toch in Griensveen. Frank het nummer 80, ze zit er zelf ook een hoop in gehold. En vroeg zich af, stoor ik in de weg? Mensen door open, steeds het weg! Het duurt maar erg lang hier! Hij begint de weg! Dat is een misselijk denken, hè? Ja, ja, dat is niet helemaal. Waar zijn de mensen denken? Gewoon op de knie! Ik zie nu even stoppen, hè? Ik zie nu even stoppen, hè? Tot zover op het vrij! Moet ik gewoon die hartstikke in de weg staan! Even kijken of ze langskomen! Even een beetje opmeten! Dat mag nog een beetje! Ja, ja, ja! Kijk je niet in? Dat is de bedoeling! Kijken naar Marcel Weusten hoe het klimmen. Achter Frank. Ook Tim moet bij Frank voorbij. Want daarom staat hij in de weg. Mensen worden VS heerlijk joh. Of tegen Engelke op de tong plast. Wat zal het Engelke zien? Ah, kijk. Ik zie een tong. Ik zie een Engelke. Wat is dat nou? Ja. Ambitie stellen. Tegen zie je of er een Engelke op de tong is. Geweldig. Mensen van de VS in het dorp. Of er een Engelke op de tong is. Het is een klein beetje raar hoe het gebeurt. Dat geef ik maar. Ik geef het eerlijk toe. Ik kan van alle figuren stellen natuurlijk. Ja. Dat was niet de bedoeling. Amuseer ik. Mensen worden VS in het dorp. Geweldig toch? Marco Sinsen uit de Duitse Bocholt. Ja, maakt zichzelf de pis lauw. En dat gaan we met maken. Wie Marco dat gaat doen. We hebben een makkelijke dag. Ja, mensen stemmen. Ja, komt er dadelijk weer ophalen. Ik hou niet meteen dat ik aan het orkest staan. Wil ze ook het verhaal weten of hoe ze dat niet weten? Dankjewel. Had mijn vrouw gezegd, ik maak mezelf toch best lauw. Dan hast du ook je meer ziet. En dat is toch pure win-win of niet? Ja hoor. Toch? Denk ik wel. Ja. Goed, doet gelachen door Marco. Je hoeft hem dat best net lauw te maken, deed hij gewoon zelf. Fantastisch. Overigens lid geweest van ik en die andere twee, de Bochelse Beatles, zal ik maar zeggen. Het sneed confetti, herkent dat liedje nog wel. En ik zing Allah. En ook dit fornuis wordt straks weer opgeladen op Imperial. En geven we mij terug nog op.
Wees deze druktes maken. Ja, dat is Hans. Oetwel, Hans Dekkers. Ik word niet gewoon. Ja, dit is van die Zouden Nachts, hè? Ja. En er was iets met de jury, hè? Met vooral de vakjury van het LVK. En hij vertrouwt nou op de vakjury. Oké. Ja. Bij de Enselganger optocht niet Gans nu dicht, want ook Hans maakt kans op de John Siebers Publieksprijs. Ken ze op hem stemmen. De regie werd nu gek, maar hij is de QR-code. Scan het met die telefoon en misschien deze verlieshouder en afstand wel door het publiek op E. Dadelijk weer ophalen. Wel maar dat geluid mee in de sterk heeft genoten. Ik heb de jury ook of allerlei stemformulieren. Ja, hebben we nog stembriefjes? Ja, dankjewel! Ja, kom maar, dankjewel! Goed, zo gaan in de stembus. Die werden van de werk bekendgemaakt publieksstemming bij de ochtendshow van Maarten en Pascal. Ik denk dat dat een goed idee is, of niet? Kijk, cameraman is er binnen. Dankjewel! Een duo in de Enselganger optocht. Ja. Ook daar hebben we geen regels voor, maar het kan als eenheid natuurlijk gebracht worden. En dat kan het wel. Oh, zeker als je een Siamese tweeling bent. En maar één mushas. Wat is dit? En dat is een braaf musje wat we hebben. Die vlot ook. Ja, dat zal ze wel. En een brave. Kom mee. Ik zit nog niet op de vakjury vandaag. De vriendin uit Beeg. Mochten we ze nemen? Ja, ze zijn in beeld volledig. Volgens mij deel 2 uit Twente, hey. Uit Hoksenbargen. Nog een uit Haaksbergen, ja. 60 jaar. Tony Morsinkhoff. En de kind van het liedje van de Engelbewaarder. En hij is de enige echte Engelbewaarder. Hij is van de security, dus hij ontfermt zich over de engel. En is dan de bewaarder. Nee, dat veel beter niet. Ik zie in een zinger. Dat is een merk naaimachine. Dat is wel heel goed, hè? Volgens mij de beste. Oh, hij is de Masked Singer. Oké. Pieter Verheijen uit Meijel. Nee, echt? De Masked Singer. Het wordt maar heur. Maar Mark Schone. Ook Mark had zich in de aanhanger geregeld tussen morgen. En een nieuw gebed. En de drang om zich als man als vrouw te verkleden is toch ook dit jaar weer goed. Maar het werkt ook medicinaal. Is het zo? Ja. Want hij was een echte soeptrin, maar we zien al bij de volgende. Bij Martin Lodewijks. Goed kapel. Dit is een bloosprobleem. Oh, je hebt een bloosprobleem, ja. Net er twee. Ja, als ze dan druk zet, is het toch lastig. Nummer 70 heeft een bloosprobleem. En deze mensen hebben een blauw gezicht. Nee, ik denk gewoon niet. Ik had er ook een bordje omhangen. Ik ben benieuwd wat erop staat. Kijk.
Ja, de heel schoon kapje. Dit is nummer 62, John Bos uit Koningslus. En hij is 77, alles lab in de soep. Laurie Fontijn uit Horst. Ook een prachtige gekunstelde wagen waarin alles in de soep loopt. Komt dat de man in de soep loopt? Stel die peetels. Kan het nooit goed met mij, hè? Alles loopt in de soep. Laurie zei dat al, alles loopt in de soep. Op nummer 88, mag het ook niet. Naar Brabant weer. Ted Bijnen uit Stiphout. Dat is bij Helmond. De waarzegger. Hoort mee. Wat zit dat? Al anderhalf uur bezig. Ja, minstens. Ik denk dat hij zich nog een hoofdstuntje had opgewarmd van tevoren. Hé, Mart Roelofs. Mart Roelofs kunt goed Horst. Ja, daar hoeven we niks aan toe te voegen. Ja, ja. Vond jij En de volgende deelnemer in de optocht in Grinsveen. Ik hoor steeds de tune van het LVK, maar ik ben benieuwd waar dat bij u. Lisette Hilkens uit Helden kieken van hoor. Niets, waarom nou toch weer? Dat is gewoon een leuke dag van echt zo. De tap hier laten lopen, maar de bonnen zien verlopen. Dus ik dacht, pak weer glazen door de bekskanaal. Wat gebeurt er dan? Want dan moesten die pomp zoeken. Wat hier zeggen ze? Nou, door de pomp. Nou, iedereen heeft me deze kant op gewezen, dus ik kon ik gaan boven op. Proost. Nou, goed uitgelachen. Fijn dat jullie ook het werk van ons overnemen. Ideaal. Zo zit het leven ook niet alles uit te leggen. O jee, Frank Verhoeven uit Nijkerk. Nou, dat moet je nu doen, hè? Jongen, wat dat? Ik ken hem nog van zijn winnende act, het Spetterend Showorkest in Kessel Eik. 2018? Ja. En hoe heet het een wild boeket? Ja. Ik kom uit Nijkerk, dat is het uiterste puntje richting IJsselmeer, vlakbij Harderwijk. Nou, sorry. En wat is er nou toch weer onrustig, hè? En waarom het echt een prachtige bos, hè? Beetje wild, hè? Welke beetje wild, hè? Ja. Mooi, hè? Dat is echt een wild boeket. Ik bij het tankstation vanmorgen. Het was heel onrustig, dus er ging steeds naar die vader aan toe. Dus ik zeg, jij zet maar dranghekken neer en allemaal linten, want het komt niet goed, hè? En de hele tijd maar, hè? Zo, hè? Het is een ontzettend wilde bos, hè? Excuses voor de mensen daar. Ze is wat wild. Ja, ik vroeg me af wie Frank zichzelf gedurende de rest van het jaar rustig hield. Maar wat te gek dat hij elk jaar komt. Dat ganse eind. Het is nu nog relatief kort bijvuur in Grinsveen, maar toch? Kasselen, dat is kasterij. Er is iets aan de hand met de kerk. Er zitten vleermuis in, hè? Is dat zo? Er zitten meer vleermuis in de kerk dan gelovig. Nou, dat is het een beetje. Precies. De kerk kriest vol met vleermuis. Huub van Hoorn uit Blitterswijk was dat. Dit is Charmaine Ochtmans uit Put.
Ik heb dit dakker gezien, maar ik kan niet op te komen. Ja, dat is ook een plan. Mooi is die, hè? Maar wat hard heeft. Nee, het is op een man. Ik dacht je gezien dat ik aan de lucht te komen. Ja. Oh, wacht, er stond er nog niet staan. Ja, daar stond er heel veel. Oh, dat kan het. Ja, dat kan het. Ja, maar leuk, hè? Naast de drank voor de drinken, joh, want dat zou wij krijgen. Ja, ik heb niet meer iets om te drinken. Geef niet om, oh, dankjewel. Ik ga eventjes een beetje openmaken, ja, ja. Ik praat even. Ja, we kregen natuurlijk af en toe bezoek hier aan de balie. We vallen ook wel op hè, met zo'n enorme commentaarpositie. En de deelnemers kregen van ons wat te drinken, zodat ze niet omvallen. Het is toch 15 graden, hè? Ja, zeker. Vergeet dat net. Kijk eens. Is het de echte? Van de vakjury 1 punt. Leon Derks uit Dingen. Het is meer een soort audio-act. 16 punt. Dat liedje. Ik denk nog eens dat ik aan de lucht te komen. Oh, lief. Tweede grote. Nee, mannen. Dank je. We kijken nog eens naar de act nummer 65. Of de zo zeggen, was dit tweede dan, hè? Oh, die zit hier onder, ik wil niet gaan. Dus hij is alleen in Grinsveen. Nou, LVK, daar gaat je. Hier is het, hè? Hij ligt erop. Is nog een idee voor Lieshout en Art zelf om zich op te splitsen op deze manier? Kan ze dukker optreden natuurlijk. Dat zal ik zeggen. Voor de boxtest om echt trillen. Om niet te heen, is dat al koud. Hoeveel dan? Echt heel even. Mensen, ik ben oud. Ik hoor niet van, ik blijf niet lang. Ben zo weg. Oké. Maar hier dan. Van de vakjury 1 punt. Ja, dat heeft toch een pin gedaan in de provincie, hè? Zo blik. Dat het populairste liedje van Vasteloon van dit jaar maar 1 punt kreeg van de vakjury bij het LVK. 16 punt. En bij de publieksjury de volle partie van 16 punten. Leon Derks uit Neer. Het spiegelbeeld, dat hebben we nu dicht bij de eindselgangers, die moeten ons spiegelen. Wie is het, Ruud? Dat zeg het. Ik denk een man verkleed als vrouw. Kijk goed wat ze zegt. Ja, nu kan Ik blijf niet lang, ben zo weg. Van de vakjury. Maar het spiegelen is wat een Einzelgangers ook kunnen doen. Gebeurt door Thea Mansvelders, onze oudste deelnummer. Hè? Goed Zeilberg bij Deurne. Deze mevrouw is 80. En ze doet altijd aan die optochten met. Natuurlijk in Deurne zelf of in Zeilberg. Ja.
En hij is alleen en toch met 2. Ja, zo gaat het. Ruud van den Berg. De wonderling hier in Mechelen, weet ze nog Tom? 20 graden toen? 24.000 toeschouwers. Of meer. Mechelen dacht dit nooit meer. Ruud Kumboet voor Boches. Ik ben er nog helemaal heel graag bij. Ook een keer. En deze deelnemer is de kei graag bij. En houden. Anita de Wet uit Liesel. En de groeten aan de zwaam. Dat is een aparte bij, hè? De kei graag bij. Maar dat vlieg je allemaal rond. Ah, we hebben volgens mij weer een goot geleerd. Kijk, de politiek onzichtbaar. Geert Berkers uit Deurne. Wat gebeurt er achter de schermen? Zit Geert? Dan moeten we even van Doe en Baby kijken. Als dat kan. Ah, dat kan. Op je handen erop te leggen. Even kijken of het lukt. Kijk eens. Ja, dat is hij. Ah, daar zit Omtzigt in, zo te zien, of niet? Ja. Dankjewel. Alsjeblieft. Ook Pieter Omtzigt heeft het keihard te verduren in deze Enzelganger-optocht. Er zal er wel weer een paar dagen van moeten bijkomen, neem ik aan. Der meldt zich krank morgen. Ik durf niet meer te wedden of dit een man of een vrouw is. Dat woog ik me dan niet meer aan. Is ook niet belangrijk, Tom. Ik zie wel een stofzuiger. Met 83. Bea van Horen. Ja. Ze hield van een schone optocht. Nou, gelukkig is er een met snippers vuur afgegaan, hè? Kijk. Ja. Nou, dan kunnen ze die wans op zijn snippers oprapen. Ik kan maar niks doen, ik moet de muts gaan leegmaken. Maar één ding wel, langs de kant zie ik het wel beter. En de poetsfemel had het. Maar ik kan me voorstellen dat ze die uitdrukking en neerkant niet kennen. Ik denk dat toch zeggen, die zit helemaal vol. Die zit helemaal vol. Ik moet hem leegmaken, ik ben bijna in de pomp en dan is het gedaan. Hè? Maar één ding wel, langs de kant zie ik nog wel ooit verbeterpunten. Dat kan nog wel wat in gebeuren. Maar we hebben tot nu toe de schone wel optocht. van een schone optocht, hè? Dat zeker. Ja, zeker. Ja, ik ga nog een stukje deur, want ik zie wel dat het nog wel nodig is. Dus, Ja, en de pomp staat hier achter de commentaarpositie. Dat is een monumentaal gebouw, moet ik zeggen. Een monumentaal instrument. Uit de tijd van de start van de veenkolonie. Dat zal natuurlijk een waterpomp nodig. Je zit nog altijd in Grinsveen, in Horst aan de Maas, in de 9e Enzelganger-optocht. Hier is de pomp trouwens, dankjewel. De pomp is in beeld. En dit is Twan de Bruin uit Meijel, de Chinese bakker. Ja. Denk je met riestenvlaai, is het niet? Deze bakker heb voor jullie meegenomen. Lijstenvlaai. Ja. Witte blootje, bruine blootje en volkorenbloot. Lekker! De Chinese bakker. Ken dat nog? Goed. Gezellig hier, hè? Ik ben een Chinese bakker. Heb voor jullie meegenomen. Lijstenvlaai, witte blootje, bruine blootje en volkorenbloot. Lekker! Wat viert deze deelnemer? Oh, jawel!
Ja, het idee is, mensen veel verjaardag gevierd, dan werd ze oud. Kan ze ombewerken. Ja. Als ze duk jorig bent, dus ja. Geboren en getrokken op Zweemringen Mechelen. Dit hij mogen bitmaken met terug. Moet er pil getrokken nu. Het team ik werkelijk richtig van harte goed. Eerlijk goed. Namens de Breuzelers en Breuzelers. Vind ik het geweldig dat ik dit mogen bitmaken. Ik ben hier vandaan in Breuzelers Zweemringen. En op deze manier vult het oud werden echt niet verkeerd aan. Dankjewel, dankjewel, dankjewel. Nog één keer. Is echt jurk vandaag. Vermogen van Heijden, proficiat. En nee, Lucifer Duurske. Was stiekem met Lucifers gespeeld. Ja, ik zie het. En zou jullie het nog willen doen? Een beetje Chinese bakken. Gewoon lekker. Dat ik kan zien. Alsjeblieft. Heb je meegenomen? Lijstenvlaai. Witte en bruine blootjes. Ik heb ook gewoon een bloot. Lekker. Dank jij ook. Licht onvlambaar Wim Ummentum. Dankjewel, dankjewel. Onze ex-winnaar. Won de tweede editie. Kumboet Serum. En zou jullie het nog willen doen? Dat je niet gebouwd dat ik kan zien. Wat zit hem dwars? De augurk? Jacques Vullings uit Hors. Ja, Jacques. Je bent op het zender. Jacques het ouw. Hey. Meneer Biden. Meneer Biden is er ook bij. Oftewel Kurt Arends uit Kerkrooij. Akiek en Trump in het gevangenispak. Ja, ja, zeker. We zullen het zien komend jaar. In ieder geval Grinsveen great again maken. Weet je wat dit is? Wat dit? Ja. Zeg je de nate poes? Ah. En dan zou ik weten wie het is. Zou ik toch echt even op de lease moeten kijken. 87. Jos Driessen uit Belvend. Ja, de nate poes. Niks meer aan toe te voegen. En morgen tegen de collega's. En, wat vond ik nog? Wat heb je zondag gedaan? Ik had het nate poes. Hoor dan, ja, in Grinsveen. Oké. Dan hebben ze natuurlijk wel wat om over te praten met de collega's. Het hoeft niet elke week voor het voetballen te gaan. Nee. Dan wordt toch niet content. Gewoon weer nog een oud winnaar in de 40 toe, nummer 66. Robert Buks uit Berg aan de Maas. Ja, lekker het luurtje. Ja, dan moet goed zien wie je dat dan gaat doen. Ook niet te temmen, dit mens, Robert Buks. Ja, er komen een achter me aan zetten. Je moet een gaten maken. Ja. Maar die is niet Ah, OnlyPants. Ja, dat slijt op OnlyFans, toch? Wat is dat? OnlyFans is een eigen kanaal, online online site. kanaal? Was, alleen voor die fans? Ja, die betalen dan om van die exclusieve content te zien. Ja, maar dat ook wel erotische content, zeker. Toch? Zoals deze pants. OnlyPants komt uit Doenders. Wim Jannes.
is een prachtig boek. Hij turnt in Grinsveen. Ja, hoe is het? De ga ik achter niet gedaan. En moest even over de winkel. In de categorie stille acts. Daar is het weer. Wilsemien Maatje Weren. En hij ging te vis aan, uiteraard. Met de verenkieker uitkijken naar die kameroot, naar die maatje. Helene Jennis. De Huursganse families door mij. Ja, kan hè? Dat is niet moeilijk joh. De muziek van Luf. Urig. Helene zingt liedjes van Luf in het dialect. En hij is Robert Buks weer. Dames en heren. Kunnen we misschien even volgen wie het uurtje leed. In het bijzin van u allemaal. Of Lek in zijn dialect van Bergen en de Maas. Nou, hoppatee. Kunnen allemaal vloerbedekking op de grond. Kunnen we Robert ook van doen bij volgen? Wat En is ik er? heb een kaas bij me. En ik wil vragen mevrouw. Tot we de kaas kunnen vasthouden. Ik steek ze aan. Even kijken of we een aansteker hebben. Ook hier nog eens. Een aansteker is zitten hier. Oh, wacht. En ze verloren. Dames en heren, we hebben de kaas aangemaakt en we gaan hier nu het luidje leggen in het bijzin van u allemaal. En ik neem nog even met voor die emotionele momenten die wat dadelijk kunnen komen. Als er ergens een druppel komt, kent je vegen, je hoeft ik niet te changeneren. Zo, Gero, heb je wel eens een druppel hangen? Doe het heel even wegvegen. Ik moet het erbij ook zeggen, het kan een beetje traumatisch werden, want een vrouw wie je op, die is naar binnen gerend. Ze zei, ik ken het niet meer aan, dus ik moet het al in kennis stellen. We tellen af van 11 tot 0. En dan leg ik een luidje hier op de deken. Ziet gewaarschuwd en je doet allemaal met. 11, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja, het is toch emotioneel ook voor de mensen langs de kant. Zo is dat ook. Hè. Als ze het luurtje moest leggen. Maar het is hem geluk. Altijd weer naar Robert Buks, uit Bergen en de Maas. Ook bekend van een paar succesvolle vastelovensliedjes. Amuseer dich nog aan deze middag. Vastelovend samen. Bert Willems uit Leunen is trots op zijn nieuwe Mustang. Ja, daar word ik al bang voor jou. Zeg ik niet dat er een tang is met een mus op? Ja. Oké. Lot ervoor, respectvol zwiegen. Wij moeten het zeggen. Dames en heren, ik leg hier deze middag een plaatje. Allemaal. We hebben tegen het vak. Eindelijk niet geleerd dat ik leg de teken uit. En als er nu zijn die doen nog het tegen mij zeggen dat hij... Naast, we hebben niet echt een soort baas gehad, toen was ik nog jong. Daar hebben we nou opgezet. En dat was een tijd dat ik helemaal gek was van mussen. Toen wil ik puber een beetje ouder nog een beetje wilder. En net van de figuur van, hé, ik weet hoe ik op de wereld gekomen zie hoor. Maar toen zei ik, hé, eerst je kan ze eens met mij. Ik ga je zeggen dat je gek gevallen was.
eigenlijk wel. Dan wordt opleggen dat tussen vrouwen. Daar zit veel. Dan heb ik hier een deurtje. 11. Ja, niks mug meer, Ruud. Meneer vroeg zich af, wanneer ben ik het haasje? Dat is geweldig, jongen. Het zien van de geweldig. De haas is Jos Gene uit Kessel. Ja, dat lukt allemaal niet meer. Dus de vraag is wanneer we de polshaas gaan afschaffen. Of er een andere naam voor gaan bedenken. Ik denk dat het dat erachter zit. Bij deze mensen uit Kessel. Hé, dat is de num van het OLS. Hans Ruiters, Oetstein, had hem, is hem. Ja. Is onderweg. Ja. Ik geef eigenlijk aan dat Nederweert natuurlijk niet doorgaat. Maar dat de num onderweg is richting Doender. Doenrade. De num is onderweg. Prachtig pak. En hij hield de houding aan van het beeldje van de dat ooit gemaakt is door Teun Rosenburg uit Oost-Maarland, kunstenaar. Dank je. Kijk maar aan deze. Wat is met dit spiegel? De spiegel werd vuur gehoten. Tom Vossen uit Nederweert. Ja, dit is ook het OLS. Ah, oké. En dat had er met te maken dat ze het toch niet voor elkaar hadden gekregen. En nu zitten ze op de bloor, hè? Ja, het is zijn eigen gemeente, hè, Nederweert. Dat is het natuurlijk niet. Door organisatorisch gedeuns. Kijk. En dan nog de beruchte €50.000, hè? Ja, dat is de subsidie van de gemeente Nederweert die ze gewoon geven aan de gemeente Beekdalen om dat OLS te gaan organiseren. Een soort wiedergoedmachungsschnitzel, hè? Gemikte week na Beekdalen vertellen meneer. Het gaat hard nu met 106. Maar je ziet dat alles al doorheen hebt. 101 is Robert Jansen uit Kapel. Ik doe het. Ik doe het. Ik doe het. Zal ik het doen? Zal ik het doen? Ik doe het. Ja. Ik doe het niet. Vies roken. Vies roken. Robert Jansen heeft het doen het. Ik doe het. Ik doe het. En hij duidt het. Ja, in mijn dialect past het dan wel niet. Maar Zal ik het doen? alhoewel, als ik zeg ik doe het, dan klopt het wel al. Robert Jansen uit Kapel. Wordt de spanning erin? Ja. Jawel, lief. Super. Kent iedereen, hè? Deze mensen uit Onbeperkt Bellen. Peter Bekkers uit Pij. En een hoop gebel met de Yves Robert met zijn donut. En hoe dit, onbeperkt bellen. Er komen veel onderwerpen toch op een paar korte aantal meters voorbij. De drag queen. Altijd goed. Mag je ook even? De drag queen kwam uit Smakt. Ja. En hier hebben we een collecte voor de armen. Voor de armen. Is dat een Barbiepop zonder arm? Jo. Is het echt hoor? Kom meteen voorbij. Niks geven voor de armen, het is een heel groot probleem. Kan ze die nog bestellen? Volg me gaan. Vast wel. Lisette Swillens uit Helden collecteert voor de armen. Hup, de pauze erachteraan. Man, de chaos. Theo Seibers uit Ruiver. Pauze.
die kriegen we dadelijk heel even. In de pauze. Straks krijg je een pauze, een paar minuutjes en dan doen we de uitslag. Dit is een boterham, maar na pauze. Ja. En terecht, ja. Dat er maar rustig aan duidt. Hier, die is een bessem tussen erbij. Waarom ook niet? Wilse erop. John Briels. Ja, ik durf het al niet te zeggen. Uit Heidse. En het deelt dropje zo het aha. Dus als ze zegt ik wil drop, ja, dan krijg je een dropje. Ja. Een onderwerp over energie. Oetgenhout. Sandra Gelissen. Altijd vol energie, altijd gelaaien. Ja. Had de laadpaal bezig. Ik heb mijn eigen laadbal om te kijken. Hij gaat voor gold. Wim Pelsen uit Woubach. Hij gaat door de Olympische Spelen in 2024 voor de 100 meter ouwen. Nou, hij heeft toch wel meer dan 100 meter afgelegd. Wil je gewoon gaan ouwehoeren met me? Maar je moet zeggen, ik heb het net gewonnen van Mark Rutte. Anders wordt dit er net. Maar de grap is leuker in die dialect. Ja, maar mensen bouwen daar. Maar dat ze nog feest met worden. 100 meter ouwe. Is natuurlijk een verwijzing naar de hoorsniers uit de Grunstraat, hè? Hij is de Limburgs-Brabantse verbroedering van Bianca Teusen uit Griensveen, uit eigen Griensveen. En dat hebben we natuurlijk afgelopen oren ook wel gezien hier in Griensveen. De Brabantse twee kleuren, de blokken in rood en wit. En aan de rechterkant de Limburgse driekleur. Prachtig tekstje. Zeker. Met de klotbeeldjes, de organiserende vereniging heet, die zich ook veel bij broeder- en zustervereniging uit Brabant laten zien. Een eerbetoon aan de klopbeeldjes Griensveen. Nog een motoriek. We hebben al iets gezien. De ene motoriek was goed. Deze is nog de knoppen. Dit is Pierre Bagge uit Genhout. Ja, dit is echt nog de knoppen, ja. En dan komen we hoors aan het eind van de Eindselgangeroptocht 2024 hier in Griensveen. Met 109 deelnemer uit Orken. Ik weet dat het een man is. Al vinken. Tja, wat is het? We zien de krokodil. Ik weet niet wat al bedacht het vanmorgen wie opstond. Ik bloos de krokodil op, zag het tegen zijn vrouw en ik kwam richting Griensveen. Nou, we hebben een chique optocht gezien. Terwijl we langzaam afsluiten. We zien zo meteen truc, hè, dadelijk. Dus niet gans weg gewoon. Hij is nummer 100 nog. Lies van Hoek, uit Griensveen. En een stummetje nog altijd. De John Siebels Publieksprijs. Lies drukt het laatste klotbultje plat.
Goed ze het bordje net niet lezen. We gaan het nog een keer proberen. Denk het ook wel. Zit er nu toch? Dan moet u bij de Lidl zijn. Oké. Ja. En dat zijn de laatste klotbultjes. Oh ja, dat is ook zo'n probleem mee, hè? Muggen. Veel water. Ja. Voorzichtig veulen aan de laatste klotbultjes van Griensveen. Het zwarte goud. Er zijn meerdere thema's in eindpersoon verwikkeld. Dat moet ook kennen, dat is ook prima, dat maakt niet uit. Vuren de klanken van de kleffe Zuk uit Horst als afsluiting van de Einzelganger-optocht. Maar geen optocht zonder prijsuitreiking. De jury had een paar minuten de tijd om zich te beraden. Gaan ze dan nog doen? We zijn zometeen terug in Griensveen met de apotheose van deze optocht. Het wordt innoveren. Tot zo. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door gemeente Horst aan de Maas.
Is mede mogelijk gemaakt door gemeente Horst aan de Maas. Welkom terug op de Apostelweg in de pittoreske Griensveen in de Piel. We verzonden voor de nugende Einzelganger-optocht. 111 Einzelgangers, eenlingen en vaatsen uit Limburg, maar ook van Wie tot Boete zijn hij afgelopen middag voorbij getrokken. Kent toch altijd blijven stemmen, ook op de publieksprijs, de John Siebels publieksprijs. Die gewoon vanmorgen uitreiken, dus de ganse avond kan er via de nu in beeld gebrachte QR-code nog gestemd werden. Doch dat vooral, want de mening van het publiek is eigenlijk veel wichtiger nog dan wat nu gaat gebeuren. Maar toch, er staat het podium achter mij voor de nummers 3, 2 en 1. Ik wil de cultuurwethouder van de gemeente Horst aan de Maas naar Vuren verzoeken om de prijzen te gaan overhandigen zo meteen. Want ja, het is ingewikkeld geweest voor de jury. Maar Tom Doesborg, de kreeg een roffel van de Kleffe Zuid Horst. Is er een drummer met een roffel? En dan gaat Tom vertellen wij de nummer 3. Is roffel alsjeblieft, roffel. Tom, weer strijden. Ja, we hebben de punten binnen van de jury en op een derde plaats is hij in Griensveen geëindigd. De Einzelganger met nummertje 17, John Verhoef uit Silvent. Het drankorgel van John Verhoef. Voor John. John Kump, hopen 4 naar Vuren om zijn trofee in ontvangstnummer wissel terug richting Silvent. John, kom erbij, jong. Gans achteraan natuurlijk, staat geposteerd. Ga de Kump aan. Mag je applaus voor de nummer 3 van de Einzelganger op de Gans uit Silvent. John. Kies van wethouder Albert, die de trofee. Max Hego John. Dankjewel. Moet voor de helpen. Met 2 man? In 2. Och, de goeie god. Gelukkig best de derde en net eerst. Daar was je net opgekomen. Dank je. Ja. John, profiet alsjeblieft even. Lot even zien wat ze gewonnen had. Dat is wel belangrijk. Nog 1 keer applaus voor deze deelnummer. Hè. Hoppakee. Ja, zeker. Nou, we hadden John boven gekregen. Tom met de stiet voor de nummer 2. Mag ik een roffel, alsjeblieft? Ook de punten zien binnen voor de tweede plaats. En de tweede plek gaat naar het noorden van de provincie. Naar nummertje 56, Hans Dekkers. Ik woon niet gewoon, maar ik heb vertrouwen in de vakjury. Ja, dat is Hans. Ja. Aangedicht de orde, man. Hans Dekkers, u wel. 3 en 2 zijn bekend. Het werd stil in Griensveen, want het werd spannend in Griensveen. Mag ik voor de laatste keer vanmiddag een roffel van de Kleffe Zuid Horst voor de winnaar van de nugende Einzelganger-optocht, de nummer 1, Tom. Wie is het? Ook daar hebben we de punten van binnen. De nummer 1 is nummertje 39. Wim Kuhn uit Gijsteren. Ik kom hand en veut tekort. Ik kom hand en veut tekort. Wim Kuhn uit Gijsteren met zijn prachtige muziekinstrument. Ja, fantastisch. Wim via deze kant even erop. Ja, zet hem maar neer. Welpen dicht naar boven. Ja, proficiat. De winnaar van de nugende Einzelganger-optocht, Kump uit Gijsteren. Het prachtige orkest van Wim Kuhn. Dit is het podium van de nugende Einzelganger-optocht. Wim kiet zijn orde nog, maar had in de mondharmonica vuur, dat werd lastig. Wim steekt die naar arm even uit. Dan houden we hem door voor je. Dankjewel. Dankjewel.
Applaus voor het podium van de Einzelgängeroptocht. Ja, zeker. Had van nog één plichtpleging te gaan. Dat is het overdragen van de Einzelgängervlag van Griensveen naar de nieuwe organisatie. Die nieuwe organisatie, de geruchten gingen al, is voor genoud en gaat die kant op. Ik ga de wethouder verzoeken om de vlag over te dragen. Hebben we een verantwoordelijke van genoud van de gemeente Berg. Dit is de vlag. Alsjeblieft. Ik weet niet of er een burgemeester, wethouder voor... kijk aan. 2 zelfs. Proficiat. Het gaat bij jullie gebeuren? Ja, het gaat bij ons gebeuren, ja. Had hij een beetje rondgekeken? Is dat te doen voor u? Ja, absoluut. Ja? Dat is goed te doen. En als ik de carnavalsvereniging hoor, de schaafleren hoe het gedood, dan komt het allemaal goed. Het gaat goed komen. Had een goede wandelschoen aan. Ja, zeker. We hebben de route al voorzichtig gelopen. Dit keer zonder vaandel, maar volgend jaar ingenauwd met. Het werd een goed feest voor de 10e Einzelgängeroptocht. Terug naar het zuiden van de provincie, terug naar Genoud. Het officiële moment is dat de vlag van Horst aan de Maas naar de gemeente Berg gaat. Aan nuchter hier. Alsjeblieft. Nou, hartstikke schone dag. En, nou, je hebt gezien hoe het gaat, dus komt goed. Applaus voor de nieuwe organisatie. Dan is alles geregeld bij de nu de Einzelgängeroptocht. De kleffenzuk vergon troe met hun, het Limburgs volkslied. En de heren moeten die kant op met het vaandel. Tot volgend jaar. Begin maar te lopen. Dankjewel. Dit wordt het. De groeten. Gewoon rechtdeurig, ja? Kapelmeester. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door gemeente Horst aan de Maas.